Ciao tutti, hallo iedereen en leuk dat je er weer bent. En als je nieuw bent, ik post elke week Farming Simulator video's, dus hallo. En vandaag moeten we ons contract afmaken in het donker. Dus het wordt een beetje griezelen. En we gaan ook vandaag ons eerste productiegebouw bouwen en een nieuw stuk land kopen. Dus ik zou zeggen, laten we gelijk beginnen. Nou, we zijn aangekomen in het donker op het veld waar we ons contract moeten afmaken van het ploegen. Daar staat onze trekker. Ja, de werker die had er dus duidelijk geen zin meer in. En wij gaan dus dit stukje afmaken. Want ja, niemand anders gaat het voor ons doen. Aangezien ik de werker al een paar keer opnieuw aan het werk heb gezet. Maar hij wil gewoon niet meer. Hij denkt, weet je wat, bekijk het maar. Ik heb 85% gedaan. De overige 15 zijn echt voor jou. Dus dat gaan we dan maar ook doen, hè? Gaan we laten zakken. En daar gaan we. En dan hoop ik dat wij het een beetje snel voor elkaar krijgen. Maar het is niet zo'n heel lang stuk meer. Het is nu 18:23, dus ik ben benieuwd hoe lang wij erover gaan doen. Ja, het heeft ook wel wat, toch? In het donker. Al vind ik het wel creepy. Ik ben eigenlijk, nou ja, ik wou zeggen bijna mijn hele leven bang geweest in het donker. Maar het valt aan de ene kant ook wel mee. Maar prettig voel ik me niet in het donker. Ik heb denk ik ook gewoon te veel horrorfilms gekeken. Ja, ik hou van horrorfilms kijken. Maar ja, ik ben echt bang voor bovennatuurlijke dingen, geesten en weet ik het wat allemaal. Dat hoef ik dus echt niet mee te maken en niet te zien. Echt niet. En laatst heb ik weer zoiets raars gezien. Ik was op mijn balkon, was ik aan het bellen. En toen zag ik in mijn rechter ooghoek beneden, zag ik een heel veel licht. Het leek op een kaars. Dus ik keek en toen zag ik dus een persoon met een kaars staan. Maar die persoon werd niet verlicht door die kaars. Maar ik zag wel zijn gedaante. En hij deed 2 stappen vooruit en toen verdween hij. Oh my goodness. Ik wist niet wat ik zag. Ik was gelijk bang. En toen moest ik gelijk denken aan een film die heet Insidious. Daar loopt ook iemand creepy buiten. In één keer loopt hij binnen. Nou, ik was echt bang. Ik ging gelijk bij mij naar binnen kijken bij mij of ik daar iemand zag. En toen ik in mijn woonkamer was ik weer bang dat ik iemand buiten zou zien op mijn balkon met een kaars in zijn hand. Dus ik was gelijk helemaal spooked out. Oh. En dan is de vraag voor deze video. Hebben jullie wel eens iets engs of iets bovennatuurlijks meegemaakt? Ik ben echt benieuwd. Ja, niet iedereen gelooft daarin. Ja, ik geloof er wel in dat soort dingen kunnen gebeuren. Maar of ik het zou willen dat het bestaat? Vooral niet echt enge dingen. Weet je wel? Nou, laat het weten hieronder. Ik ben echt benieuwd of jullie wat bovennatuurlijks of onverklaarbaars hebben meegemaakt. Ik heb wel vaker dingen meegemaakt die onverklaarbaar zijn. Zoals, ik had een keertje op mijn slaapkamer, ik had het wel vaker, dat er in één keer een plas water in het midden van mijn kamer lag. En er was geen lekkage, niks. Onverklaarbaar. Maar ik kreeg er geen eng gevoel bij. Dat niet. Maar het is wel raar, toch? Want je kan het niet verklaren. Ik ben echt benieuwd of jullie ook dat soort dingen meemaken. Of ben ik weer de enige die dit soort dingen moet meemaken? Oh, laat het weten in de reacties. En ik ben echt benieuwd. Oh. Ja, of ik heb gewoon te veel horrorfilms gekeken. Ik heb laatst ook weer horrorfilms gekeken. Mijn favoriete horrorproducent is James Wan. Het is echt gewoon griezelen. Ja. Maar goed, genoeg over gegriezel voordat ik hier echt bang word in het donker. Ik zet jullie weer even in de timelapse, want ja, we moeten nog best wel wat afmaken. Dus ik zou zeggen, ik zie jullie zo meteen weer terug. Jongens, contract voor veld 13 is voltooid.
Nu weet ik dat als ik het nu zo ga laten, dat sommigen van jullie waarschijnlijk tenenkrommend zitten te kijken dat ik het niet af heb gemaakt. Ja, we zijn alweer een uur verder, kun je nagaan, hè? Dus we zijn al 20 minuten aan het ploegen in real life. Tijd gaat echt zo hard. Zo voelt het niet hoor, dat ik al 20 minuten dit aan het doen ben. Dus laten we dit contract gewoon even afmaken, aangezien deze eigenaar van dit land ons niet heeft opgelicht. Dus hier gaan we het gewoon netjes doen. We hebben wel wat stukken gemist en de werker heeft trouwens ook kapot veel stukken gemist. Maar ja, dat is minder erg dan dat ik zo'n groot oppervlakte gewoon ongeploegd laat. En wanneer we bijna klaar zijn, dan ben ik weer terug bij jullie. Zo, en dan zijn we er bijna. Nog 2 keer heen en weer en een klein beetje. Waarschijnlijk hou ik een randje over. Nou, iets meer denk ik nog. Oh, wat een groot stuk land. Moet je nagaan dat we hier al... Dit is de 3e aflevering dat we hier nu mee bezig zijn. Ja, want de vorige 2 afleveringen was de werker ook al bezig met het ploegen. Tenminste, de eerste aflevering hebben we zelf een heel stuk geploegd. En daarna hebben we de werker ingezet. Dus kun je nagaan hoe lang dit zou duren als ik dit helemaal had gedaan. Had ik gewoon 3 afleveringen volgekregen met alleen maar ploegen. Lekker saai ook. En het laatste stukje. Nou, dan klappen we de ploeg in. En dan gaan we terug naar huis rijden. Ik laat deze verlichting gewoon zo aan. Ik ga ervan uit dat er geen auto's, geen mensen nog op straat zijn. Nou, het is niet eens zo laat trouwens. Het is 7:50. Ja, dus gelukkig is er geen verkeer op deze map. Anders had ik helemaal een uitdaging. Ik heb nu al moeite met alle hekken en alle bochten te maken, laten staan als er ook nog verkeer was. Als het goed is, weet ik de weg. Oh ja. Oké. Ja, ik kan ze dus niet allebei meenemen, want ik heb dus al een gewicht voorop, want anders had ik mijn ploeg voorop gezet. Maar dat gaat hem niet worden, dus ik ga toch eerst mijn eigen ploeg even naar huis brengen. En daarna gaan we deze ophalen en nemen we die weer mee. Dus het is even heen en weer rijden. Dus ik zie jullie zo meteen weer terug. En dan zijn we terug bij de ploeg en dan gaan we deze even meenemen, weer terug naar de shop. Ja, we hadden deze geleend, maar uiteindelijk was die gewoon veel te klein en hebben we daarom onze eigen ploeg gebruikt. Dus ik zie jullie zo meteen weer terug. En dan zijn we teruggekomen. Super. Dan parkeren we deze hier en dan kan de eigenaar het hier gaan ophalen. Doen we de lichtjes uit. We stappen uit. Ik doe wel even mijn zaklamp aan. Anders is het echt te donker. En nou, Klaas, het was me echt een waar genoegen. Je hebt hard gewerkt. Je ziet er mega vies uit. Die ploeg, super schoon. De eigenaar zal wel denken, hoe heeft ze dit nou weer voor elkaar gekregen? Nou, wat wij kunnen kijken is, hoeveel heeft het ons nou gekost om de werker in te huren? Daar ben ik wel echt benieuwd naar. Even kijken, loon betalen. We hebben in totaal 2152 euro loon betaald aan de werker. Nou, dat valt echt ontzettend mee, vind ik zelf. Want kijk wat wij krijgen voor ons contract. In totaal was de contractbeloning 50.708 euro. We hebben natuurlijk de ploeg gehuurd en onze mooie Klaas met een gewicht erbij. En dan houden wij 45.000 euro en... Nou, 45.001 euro houden wij over. Dus ik zou zeggen, laten we hem verzamelen. Hoppatee. Nou, we hebben 44.430 euro gekregen. Dus toch wel minder dan wat het contract zei. Maar ja, ik weet ook niet hoe dat komt. Dus laten we gewoon verder gaan. In de shop kunnen we nog even kijken bij de tweedehands voertuigen. Wow. En kijk wat hier staat. Wauw, wauw, wauw. Het is helaas te duur voor ons. En kijk deze John Deere 8RX. Wauw. Iemand had al in de comments ook nog een tip gegeven om deze 8RX te kopen.
Maar hij kost 229.000 euro 153. Ja, en wij hebben maar 95.000 euro 718 op de bank staan. En dan kunnen we wel gaan lenen, maar we hebben nog niet zoveel inkomen op dit moment. We zijn nog heel klein. Dus ik ga nu niet het risico nemen om hoge kosten te moeten betalen. Ja, dat redden wij gewoon nog niet. Ik denk dat het beter is dat we eerst gaan investeren in nog wat extra land en wat extra inkomsten. Zodat we dus in de toekomst veel sneller nieuwe apparaten kunnen kopen. Als ze dus ook in de tweedehandswinkel komen. Nou, dan nemen we de balenmachine mee. Daar hebben we nog een baal in de kamer zitten en achterop zit nog een baal. Die moet nog gaan fermenteren. Ik ga denk ik die baal die in de kamer zit, ga ik wel al lossen of niet? Nou, maakt eigenlijk niet uit. Misschien houden we het wel gewoon als grasbaal. Want ik wil ook in de toekomst schapen. En die eten gras of hooi. Dus dan hebben we alvast een grasbaal. En dan zijn we aangekomen bij de boerderie. En dan moet ik even achter gaan kijken waar ik dit ding... Ik zit wel achteruit in te parkeren, maar ik heb nog ineens gekeken waar die moet. Ik ga mijn best doen. Niet tegen mijn keestrekker aan. Oh wee, oh wee. Ik vind dit helemaal goed. Want ik ben zo bang dat ik tegen mijn andere trekker aan ga. En dan zetten we deze ook even netjes neer voor de maaier. Lichtjes uit, motortje uit. En dan gaan wij terug naar huis rennen. Oh, en weet je wat ik ook deze aflevering misschien wel ga doen? Bumper verplaatsen. Iemand had toch nog gereageerd om Bumper alsnog te verplaatsen naar de boerderij. Dus dat gaan we dan ook doen. En dit huis is eigenlijk ook mijn huis. Ik vergeet altijd dit licht uit te doen. Maar ja, ik ben mijn sleutel vergeten, dus ik kan hem niet uitdoen. En dan zijn we thuis. Of is dit niet mijn huis? Ja, dit is mijn huis. 100%, weet zeker. Ja, kijk eens. Dus, ik zou zeggen, good night. Daar zijn we. 100 euro eigendomskosten, 88 euro inkomsten en 2 euro productiekosten. Dus we hebben verlies, helaas. Vorige maand ging het wel beter. Ja, ik weet eigenlijk niet waarom het niet beter gaat. Maar goed, we gaan Bumpertje dus verkopen. We krijgen er helaas maar 0 euro voor. Dat is dan wel weer jammer. Maar Bumper, je komt terug hoor, vriend. We gaan je hier ergens zetten. En dan hoop ik niet dat je onwijs in de weg gaat lopen. Tuurlijk wel, vast wel. Maar we gaan Bumper... Ja, waar gaan we Bumper eigenlijk zetten? Even kijken. Ik denk dat we Bumper beter kunnen zetten... dat hij ook een beetje hier op het erf kan letten. Want hier gaan we misschien ook nog dingen plaatsen. Dus Bumper, waar wil je zitten? Is het niet leuk, Bumper hier zo? Ja, toch? Ik denk dat Bumper het hier echt leuk vindt tussen de planten. Ja, ik zet Bumper gewoon hier. Dat hij gewoon hier lekker kan rondlopen op het erf. En toppie. Kijk eens. Oh, kijk. Kijk eens, Bump. Ja, dit is top. Even eten geven aan die kleine man. Ja, goed zo. Waar eet jij? Hallo, je eten is hier. Hier is je eten. En dan gaan we even kijken bij het koolzaad. Zoals verwacht is het niet gegroeid, omdat die plant natuurlijk in een winterslaap zit. Dus die zal waarschijnlijk pas in het voorjaar ergens gaan groeien. Is ook logisch. Het is veel te koud. En dan gaan we even bij onze kassen kijken hoeveel zonnebloemen wij al hebben. Ik ben echt benieuwd. Ja, ik ren niet zo hard hoor, dus wacht even. Oh, dat zijn nog de coronakilo's die erop zitten. En we hebben gewoon 2 kratten per open air garden. Ik zei kassen, maar openluchtkassen. Wauw, we hebben 8 kratten. Dat is echt nice. Dat is echt nice. Dat betekent dat het best wel snel gaat. Even kijken hoe het met het water zit. Nog superveel. Als we het gewoon elke maand bijhouden, dan hoeven we gewoon niet 100 keer te gaan rijden om de kassen te vullen met water. Ja, super nice. En omdat het eigenlijk best wel hard gaat, is het misschien ook wel wat om al een productiegebouw of een molen te plaatsen.
om zonnebloemolie te maken. Want daar ga je echt geld mee verdienen. En aangezien we ook nog koolzaad daar hebben, kunnen we daar koolzaadolie van maken. Dus dat is wel heel interessant. En even kijken hoe het met de kippen gaat. Gaat het ook goed, hè? En we hebben zelfs al een paar eieren. Gek. Wauw. 11 eieren. Om precies te zijn. Maar ja, de kippen die zijn nog... Ja, baby's. Ze zitten nog ineens in de puberteit. Kijk, de kippen, de puberteit is 33%. Dus ze zijn nog niet volwassen. Dat is, als het goed is het na een half jaar zitten ze in de puberteit. Het eten gaat ook nog goed. Dus ja, nog 2/3 te gaan. Voordat ze helemaal geen eten meer hebben. En kijk je uit, ga je niet ontsnappen? Want we hebben je nodig. Wat ik dus zat te denken was, dit stuk land... Hier stonden paardendingen op, paardenspringdingen. Maar aangezien we geen paarden nemen, kunnen we dit land eigenlijk wel gebruiken om misschien extra kassen op te zetten. En dus een molen te plaatsen. Dus ik denk dat dat een super idee is. Laten we kijken hoeveel geld het gaat kosten om dit land te kopen. Want we hebben 93.000 euro. 93 euro. Ja, dat zou niet goed gaan. We hebben 93.000 euro op de bank staan. Dus laten we even kijken hoeveel dit kost. Dit land kost 43.680 euro. Dus dat kunnen we makkelijk kopen. Daar hebben we nog bijna 50.000 euro over. Laten we ook even kijken in de tweedehandswinkel, hoor. What the hell? Holy cow. Kijk dit. Maar dat dit in de shop zit, joh. Ze hadden de tweede maand op rij, hè? Een pick-up, dat is wel handig. Maar hebben we het echt nodig nu? Nee, niet echt. Ik zou het wel willen in de toekomst, maar voor nu is het ja. We kunnen niet onnodig geld uitgeven, want zoveel hebben we niet. We moeten geld binnenhalen, dat is wat we moeten doen. Dus ik denk dat het wel nice is als we dit land gaan kopen hier naast ons. Dus laten we dat doen. En dan kopen we hem. 43.680 euro. Hoppatee. Dan hebben we net iets minder dan 50.000 euro over op de bank. Nou, dan kunnen we het beste een beetje rechter gaan maken. Maar niet te veel, want dat recht maken kost zoveel geld. Dus laten we hier een beetje beginnen. Ik ga denk ik de helft recht maken. De andere helft laat ik even voor wat het is. Want anders kost het echt te veel geld gewoon. Kijk hoe hard het aantikt. Wow. A few inches later. Oké, jongens. Dit wordt hem. Het is wel een beetje een heuveltje geworden, maar niet heel erg. En wat we dan kunnen doen is een molen plaatsen. Ik weet trouwens niet eens hoeveel die molen kost. Laten we kijken. We hebben net genoeg. Oh, joh. Heftig. Boom. We hebben een molen. Nice. We hebben ook bijna geen geld meer. Hoeveel kosten die broeikassen? We kunnen wel kleine broeikastjes zetten. Deze bijvoorbeeld. We doen gewoon 2 kleintjes. Hebben we in ieder geval iets, toch? Jongens, we hebben echt weinig geld, hè? Oh. Dit is echt niet normaal.